Partners van Culinair Life zijn brood- en banketbakkerij Fleuren, kwekerij Hermans Walter, Gezondheid begint bij jezelf, Lindeboom, Klevers IJssalon, VAC Rooswinkel, Hortus Vivere, Schmid Zeevis, Sunberry, Zon Fruit en Vegetables, Restaurant Aubergine en Mijngoed Horren. De mensen genieten hier van heerlijke wien. En we gaan er nog even praten met Harry Vosselen van Wijngoed Torren. Welkom Harry. En natuurlijk, ja, mijn steun en toeval dat hij fijn dat ze erbij is. Want ja, zonder dich heb ik een hele moeilijke discussie altijd als het over wien gaat. Dat weet ze. Hè. Dus, zeker als het over goede wien gaat. Over goede wien gaat. Ja, is het goede wien, hè? Zonder meer. Zonder meer. Dit is Limburgse wilde. Dit is Limburgse wilde. Waar het wijngebied Torren bestaat al vanaf de middeleeuwen, heb ik gehoord, hè? Ja, in Torren was vroeger natuurlijk het kapitel, het stift. En het centrale plein van Torren, de Wingert. Dus dialect voor de wijngaard. Dus vroeger in de tijd van het stift hebben ze daar wienbouw gehad. Is het nou echt zo wat ik dat Napoleon in de titel nog aan gedouwd heeft, dat er nergens meer wien verbouwd mocht worden, omdat hij wilde dat die wienen allemaal uit Frankrijk kwamen? Ja, er is een decreet geweest van Napoleon. Die wilde dat alleen maar in Frankrijk wienbouw plaatsvond. Maar er zijn nog een paar andere oorzaken dat de wienbouw verdwenen is. De kleine ijstijd, zoals we dat noemen, de koude periode tussen ongeveer 1650 en 58 is daar een oorzaak van. En de druifluis niet opgegeten. Dat is een ziekte die is geïmporteerd uit Amerika. En die heeft ook veel schade toegebracht. Nou, inmiddels is er geen sprake van schade en er is een prachtig wijngoed in Torren. Wat maakt wien in Torren bijzonder? Het originele, de bodem, het zuivere, de Maas, de ondergrond van de Maas en dan ook het weer. Want hoe gek het klinkt, Torren is het droogste plekje van Nederland. Is dit zo, hè? Zoals ze vandaag moeten niet zeggen, maar het droogste, het minste we zitten hier in Venlo, dus dat is... is gepermitteerd, ja. Dat is te permitteren, ja. Is dat echt zo, is Torren het droogste gebied? Ja, als de klimaatkaart van de KNMI bekijkt, is Torren het droogste gebied van de ganse Benelux. Niet alleen Torren, maar het ganse regio eromheen, als ik maar van Weert doet echt en nog in België nog een stuk. En dat is ook een duidelijke oorzaak voor. Dat wordt veroorzaakt door de Kempische Heuvelrug in België. Dat zijn hoge zandgronden. En de buien die meestal uit het westen komen van de zee af, die regelen door al voor een groot gedeelte uit. En wij kregen dan ook wat er overblijft, zeg maar. Zeg, en dan, ja, ik zie hier een goede wien. Wat komen we proeven? Dit is Doornfelder 2011. Limburg is vooral bekend van de witte wijn natuurlijk. Rode wienen gaan er niet zo heel veel hier, omdat die rassen moeilijker zijn in een koeler klimaat. Dus we zitten toch aan de wijnbouwgrens natuurlijk. Maar er zijn een aantal cool climate druivenrassen, zoals we die noemen. En bij rode wien is het met name Doornfelder en Pinot Noir. En Doornfelder zijn we erg succesvol met. Het is een lichte, tannine-arme, makkelijke rode wijn. Ja. En heel veel mensen vinden dat in verademing eigenlijk. Het heeft zo heel veel alcohol en is heel goed door te drinken. En tegenwoordig zien we toch dat heel veel rode wienen enorm zwaar in de afdrong en de alcohol werden. Ja. En dat is dit echt een hele mooie, lichte alternatief te proeven. Verrassend, hè? Ja, ik vind het heel lekker, ja. Maar ik kom nu weer op het punt, en dat is altijd mijn probleem. Hè. Ik zeg dan lekker, en dan zit hij dan tegen mij. Ja, nee, maar lekker, niet lekker. Ja. Nee, in eerste plaats dus. Je moet natuurlijk als wijnboer kijken, is er een markt voor. De hele wereld wordt overspoeld met Cabernet en Chardonnay, noem ze maar allemaal op. Doornfelder is een hele moeilijke druif in de wereld, maar juist hier in dit gedeelte, vooral Duitsland, geeft er een wijn die zo smakelijk is. Dat iedereen het lekker vindt. En dus ja, Harry is natuurlijk een goede wijnmaker, dus het goede met het lekkere wordt die gecombineerd. En dat blijkt ook wel, de vraag naar Doornfelder wordt steeds groter. Omdat de wijn zo bevalt. Is het de juiste wijn bij het gerecht? Uiteraard, het is van tevoren duidelijk besproken. Harry weet wat in de wijn zit. Paul weet wat in de saus zit. Vlees is natuurlijk belangrijk, maar de saus is nog veel belangrijker. Nou, dan moesten ze niet geleerd zijn. Dan moesten die twee mensen bij elkaar zetten. Ja. En die kennen dan precies de wijn bij het gerecht, of het gerecht bij de wijn. En dat combineert fantastisch. Ja. Mogen we tot slot zeggen dat we voor goede wijn niet ver hoeven te zoeken? Mogen we dat als Limburgers met trots zeggen? Absoluut, het is niet met de vraag in Limburg of dat wel gaat hier. Het is nu de vraag wie het kunnen we komen met ons wienen. En ik ben ervan overtuigd dat we over 10 jaar... Kijk, als we dezelfde vooruitgang maken in de komende 10 jaar als we de afgelopen 10 jaar hebben gedaan, ja, dan
kunnen we een mooie toekomst tegemoet zien. Dus de Limburgse wijn heeft wel zeker een hele mooie toekomst tegemoet. Daar ben je het ook mee eens? Zeker weten. Dan gaan we door op proosten. Zeg gezondheid hier. Proost. Op de Limburgse wijn. Zeker. Inmiddels zijn we aangekomen bij het Noorgerecht. Het ziet er prachtig uit. Paul, dit is natuurlijk altijd, of we hebben het net gehad over gezondheid, begint bij jezelf. Ja. Hier liggen blauwe bessen op. Wel best een super gezond, hè? Ja, heb je daarom gekozen voor blauwe bessen, hè? Past er mooi bij het thema, hè? En pas mooi bij het thema. Ja. Ja. Wat heb je gemaakt? En we hebben een marshmallow gemaakt van blauwe bessen, dat is het ronde dingetje. Ja. We hebben een spongecake gemaakt van citroen. Deze. Die gele balletjes, ja. Ja. En dan die gele balletjes ook van citroencrème. Oké. En dan een klein beetje vlierbessencrème, zet er een heel klein Dus puntje. deze is het, hè? Nee, dat is eigenlijk de Oh, onderzet. de kleine, ja, achterop. Nee, hè? doorze. Doorzit, ja. Ja. Oh ja, nu zie je En dan het. een beetje ijs ook van blauwe bessen met yoghurt. Maar dat is wel door meneer Klevers dan wel gemaakt. De klevers zit het ijs gemaakt. Ja, meneer, ja, Ja, dat kende het beste, de meester hè? maakt deze. Ja, ja. Ja, Kende beter iets maken, sticht Paul. ja, natuurlijk. Ah, dat is wel heel mooi. Maar ja, goed, het geeft toch gewoon de blauwe bessen. Paul, hartelijk Oké. dank. Ja, Wim ik van Harm Valks van de Sunbury International. Ja, hartelijk welkom. Blauwe bessen, een ontzettend gezond product. Klopt. Een product, je ziet de teler van blauwe bessen. Ik ben tevens teler, ja. Ja, en met Sunbury International zet je de blauwe bessen in de markt, om het zo maar te zeggen. Klopt, ja. Ja, een heel gezond product. En toch heb ik altijd het idee dat we er heel weinig van terughuren op een of andere manier. Dus als ik kijk naar het supermarktkanaal, dan heb ik nu het idee als consument van dat blauwe bessen door aangeprezen weer. Terwijl men toch bezig is met bewust eten. Hoe leed dat aan? Dat klopt inderdaad. Dat let aan de strategie van de supermarkten in Nederland. Zeg maar, het grootste gedeelte van onze blauwe bessen gewoon naar onze buurlanden. En dat zijn vooral Engeland, Scandinavië en Duitsland. Er wordt heel veel Er wordt geconsumeerd. enorm veel geconsumeerd. Of enorm veel, zeker 5 keer zoveel als in Nederland. Maar het zit ook in veel grotere landen natuurlijk. Nee, per consument Per consument 5 keer werd zoveel. veel meer geconsumeerd. En dat had alles mee te maken met de bekendheid en de strategie hoe dat de supermarkt een zachtfruitproduct in de markt zet. Zeg maar, aardbeien is een heel bekend zachtfruitproduct bij ons. Blauwe bessen blijft er duidelijk op achter. Hoe zit dat in? Het wordt te duur aangeprezen bij ons in de supermarkt. Daardoor valt de omzetsnelheid tegen. En daardoor is de hele circulatie binnen het aanbieden en het kopen van de klant, die loopt neerwaarts terug. Ja, is het weer te duur aangeprezen in de supermarkt? Heeft dat te maken met het feit dat het van hoe het ook positie een erg duur product is? Of Nee, dat valt reuze met dat dure product. ze pakken een te hoge marge erop? Ja, de marge is te hoog, er moet te veel weggegooid worden. Dus de marge wordt alleen maar hoger om die zaak in te dekken. Ja. Nu wilt je natuurlijk veel blauwe bessen verkopen. Wat doet je daar aan om, zal ik maar zeggen, toch op een goede manier blauwe bessen te promoten? Wij hebben via de Universiteit van Wageningen en via de Universiteit van Maastricht hebben we een gezondheidsonderzoek is er gaande. De kosten zijn €350.000. Voor dat onderzoek te doen? Ja, en dat had te maken met het darmgestelsel. Ja. En volgende week is in Nederland het wereldwijde Vaccinium Symposium. Sorry, Het wereldwijde Vaccinium Symposium. Oké. Dat is de Latijnse naam waar blauwbessen onder vallen. En dat gebeuren vindt in Maastricht en Venlo plaats. Ja. En er worden 600 onderzoekers uit de hele wereld komen door terecht over het gezondheidsaspect van blauwbessen onder andere. En door wordt ook het onderzoek dat gepleegd is door Wageningen en Maastricht wordt door bekendgemaakt. En daar komen hele positieve resultaten uit. En dat proberen we ook naar de Nederlandse consument over te brengen. Dat ze juist die blauwbessen moeten kopen. Dus je hebt echt gekozen voor de route, zal ik maar zeggen, van hoe het gezondheidsoogpunt naar de consument te gaan. En niet de hele strijd van hoe het retail naar de consument aan te gaan. Nee, gezondheid en lekker
de consument moet de vraag bij de retail neerleggen dat de retail verplicht is om het product in het schap te leggen. Ja. Nu heb je alle processen in hand, teelt, verpakking, verwerking, dat doe je allemaal in eigen hand. Ja. Ziet er ook een stoot om veel moordwerk te maken. Kun je er voorbeelden van geven? Nou, wij doen ontzettend veel maatwerk. Dus een klant bestelt bij ons of het 100 gram is of het is 500 gram. Dus een verpakking gedekseld of met een topseal met hun logo. We maken het klaar zoals ze willen. Ja. En we gaan er ook een verder traject in. We gaan ook in de verwerking van het product. Dus dat wil niet zeggen dat we alleen bij het vers gebeuren blijven. We gaan ook de blauwbessen invriezen. We gaan het als mixfruit op de markt brengen. Met andere zachtfruitproducten in bevroren toestand. Ja. We zien op dit moment een installatie aan het opzetten om sappen te maken. Ja. En dat wil zeggen lang houdbare sappen, maar ook verse sappen. Die gaan we komende maanden in de markt brengen. En dan zijn we sterk bezig met het drogen van product. Geïnfuseerd, gedroogd product. Ja, dus er zijn natuurlijk heel veel dingen. Maar wat ook een keuze is voor blauwbessen is nu er is ijs meegemaakt. En dat is ons nu het smelten. Dus ik zal zo eens lekker gaan proeven wat er gedaan is. Ja. Heerlijk. Kijk even. Marjo Lambrechts. Dank u wel. Suzanne Hardik. Vorige week stond in het teken van de Alpe d'Huez. Er zien weer ruim 8000 mensen de Alpe d'Huez op gefietst. En allemaal voor opbrengst voor het goede doel, voor de kanker. En dat is natuurlijk ongelooflijk wat er plaatsgevonden heeft. 2 ervaringsdeskundigen, Sef van Goossen, Petro Kools. Petro, bij dit beginnen, want dit gaan ze het vorig jaar en de jaar ervoor gedaan, Sef. En dit gaan ze het dit jaar gedaan. Eerste keer. Waarom hebben ze dat gedaan? Uit Gein geboren, maar ook een beetje een respect voor mijn vader dat uiteindelijk een kanker verloren is. En heel veel dierbaren die goed de vreselijke ziekte dragen. En ook een stukje om inderdaad het goede doel te steunen en om zichzelf tegen te komen. En goed, het is niet te verwoorden, maar dat is de reden geweest. Een beetje fun en dan ervoor gaan. En ik ben er een keer voor gegaan.
Ik heb er 3 uur over gedaan. Ik heb tussendoor gehad moeten lunchen, eten en drinken. Maar ik weet nu wel inmiddels in al die kleine pauzes wat ik gedaan heb. Toen kind ze me ook een 1,5 uur oprieën. Ben ik zoveel mensen tegengekomen met een verhaal worden omgeheid. En dat raakt me nu nog. Dat kind ze niet doorleggen, dan moesten ze zelf erop rieën. Ja, dat kan ik zelf kind zich dat bevestigen. Want ik bedoel, ik heb het 3 keer gedaan als het geluid goed heb. Hè? 3 jaar, 4 keer naar boven gefietst. Maar nogmaals, het gaat niet om het aantal. Het is destijds wel begonnen met 6 keer naar boven fietsen. Maar ik vind nou, de moest door zin om die sfeer te proeven. En de stelling is ook een beetje, als ze 3 keer naar boven kunnen fietsen, moesten we niet nog 1 keer stoppen, want we zijn geen toeristen. We willen ons inspannen voor anderen. Maar als ze 3 keer naar boven kunnen, moesten we geen 4 keer gaan, want we hebben al zieken genoeg. Dat is de sfeer een beetje. Ja, en dat is heel uniek. Nogmaals, wat Peter ook zei, de kinderen het binnen niet beschrijven. Als ze er niet zelf best geweest. Ja. Kun je een heel apart gevoel, een geweldig saamhorigheidsgevoel, omdat ze eigenlijk allemaal met hetzelfde probleem zitten en allemaal met dezelfde uitdaging zitten. Ja. Dat maakt het uniek. Ook altijd van mensen die in een marathon lopen. Die zeggen van de moest dat een keer ervaren hebben, zal maar zeggen, door die stroten te gaan. En ja goed, maar dan komt natuurlijk ook op een stuk voorbereiding. Want ik bedoel, als ik naar dit kijk, hè, ik zelf een stuk sportman, want dit is zo'n drukke zaak. Ben je altijd eigenlijk aan het werk. Wie bereidt zich voor op zo'n tocht? Nou, we bereiden zich voor. We hebben een beroep waar we redelijk veel uren op een dag draaien. Dus qua uithoudingsvermogen zijn we heel sterk ingesteld. Qua geest en lichaam zijn we sterk ingesteld. Sinds januari heb ik 's morgens iedere dag een half uur 3 keer op mijn home trainer gezeten. En een van mijn fietsmaten, Thijs Wolfhagen, moest wachten. Heb ik de laatste 3 maanden dinsdag op sleeptuig genomen. 40, 60 kilometer. En eigenlijk vorige week donderdag weer rustig wordt voor de Alp. Heb ik de fiets gepakt, ben ik naar de Slingerberg gereden. En toen heb ik een uurtijd 4 keer opgereden. Denk ik, ik ben er klaar voor. Maar forget it, doe jij ze door een hel. Is dat ook echt zo bij topsport altijd? De kids dat natuurlijk. Hè. Mensen denken, ik ben er klaar voor. En dan gaat de praktijk in werking. En dan is dat natuurlijk... Ja, maar er gebeurt van alles. Het is niet alleen het fietsen, de berg, wat ze dus liggen, maar ook wat alles om die her gebeurt, de emotie. Dan zeg ik, ja, daar moest ik echt erop voorbereiden, want dat is niet zo. Kijk, als ze in een normaal tempo naar boven fietst, dan weet ze alvast, ik moet 1,5 uur blijven trappen, als ze tenminste niet wil afstappen. Ja. Maar als ik de been stil hou, dan val ik dus om. Maar ik ben het met Peter Wens, dan moest ik inspannen, dat werd ik wel bij, maar dan moest ook zo'n dag in die opnemen. Ja. Er gebeurt zoveel. Allemaal die indrukken moesten tot nemen. En dan liggen hier prachtige foto's. Peter, wat kun je er wat over vertellen? Want dit is echt die een dag. Ja, goed, dat is midden een dag. Ik heb dus gezegd, die jongens herkennen alle 1,5 uur. Mij gaat het niet lukken. Ik moest dus dit is de club met dit is de club, dat is Thijs Wolfhagen, de lokale zaken, Frans Stirlemans, Paul Willems van Transportbedrijf met de beide dames. Dat is eigenlijk de club. We zijn 4 musketiers, maar eigenlijk met z'n 7. Dit is op een gegeven moment hoe ik 7 musketiers. De 7 musketiers. Ja, dit wordt Wolfhagen met mij wie ik boven kom na 3 uur. Dit wordt de voorbereiding. Dit wordt. Maar dus is toch nog hartstikke fit. Ja, ik heb tussendoor links en rechts van dat spul moeten eten, maar ik moet zeggen. Van wat voor spul is ze moeten eten? Ja, jelletjes en voeding en ik eet liever een salade van een glaas champagne, maar ik ben er op mentaliteit naar boven gereden. Kijk, een dag van tevoren komen we Dries van Acht tegen. Een van onze medewerkers, Paul Willems, heeft het nog gereden voor Karel. Ja. Frans Timmermans heeft het gedaan voor zijn zus die inmiddels zondag overleden is. Zo is het leven, zo bizar is het. Hij riet het nog voor zijn zus en die overlijdt dus zondagavond. En mensen niet. Ja, en dan verder kom ik dit tegen. Dit zal nog altijd blijven. Deze meneer, we starten met 3.500 mensen. Ja. Deze meneer, daar riet mij voorbij. Ik riet hem voor meer. Ik ben tussendoor een challenge in eten, dat stop. Hij zit mee met. Zeg ik, wat neem je allemaal met, zet er? Ja, zet er, ik neem nog 35 kilo extra stenen met. Dus zeg ik, waarom? Ja, zet er, dat wordt het gewicht van mijn dochter die ik te vroeg verloren ben aan kanker. Als ik het nu vertel, ja, ik weet nu het verschil weer tussen zweet en tranen. En ik heb het de laatste week ook in Da Vinci aan veel mensen verteld. Want ja, ik heb ook iets losgemaakt bij mensen. Maar dit vooral zal ik van lengte vandaag niet vergeten. Wat zij voor zegt, samenhorigheid en iedereen die wil treden, dan moet ik volgend jaar voor 1000% vergoen. Ja, heel heftig. Boah, heftig voor. Dit is heftig, ja. Wat was die reden om het te doen? Ja, ook wat Peter zei, als om die geer kijkt, dan zou ik eens nadenken wat in die omgeving allemaal zeg maar, wegvalt. Hè? Mensen met kanker. En mensen die strijden tegen kanker en die links en rechts wel nog halen. Dan zeg ik, dat is voor mij de intentie geweest om daar aan mee te doen. En natuurlijk gaat het om geld en dat moet ook, er moet geld meenemen, want dat is gewoon nodig. Het gaat er ook om dat ze zeggen, nou, binnen een x aantal jaren
willen we hebben dat kanker in elk geval niet meer dodelijk is. Ja, precies, dat we het onder controle kunnen hebben. Maar er is dus geld voor nodig. Dus er moet geld metnemen. Maar ook, nogmaals om op de vraag terug te komen, om die keer gebeuren zoveel dingen. Dus ik kan het nog. Ik kan me nog inspannen waar een aantal andere mensen het niet meer kennen. En dat doen we. En met dat inspannen brengt ze dus geld met. Heel kort, Pedro. Wat zal voor dich de reden zien om weer te fietsen? Wow, de reden is geld zamelen voor dit doel. En ik ben mezelf een keer nog flink tegengekomen. En het hele leven is door me heen gegaan. En ik zou het puur doen om geld te zamelen om deze vreselijke ziekte, wat chef ook zei, deze vreselijke ziekte in te dammen. Ik denk dat voor dich hetzelfde geldt is. Ja, absoluut. En ik moet natuurlijk toch hier even, want we zitten natuurlijk toch in de periode van het EK. Ik moet hier even, ondanks dit een brug maken naar het voetballen. Moet je zeggen, een voetbalprofessor. Chef, wat gaat er gebeuren? Het komt allemaal goed. Het komt allemaal goed. Tot de top, hopen. Hartelijk dank. Dank je wel. Inmiddels zijn we aangekomen bij het moment dat we bekend gaan maken welke leerling van Olven het beste gerecht heeft gemaakt. Volgens de zaal en natuurlijk volgens de vakjury. Ik denk dat het heel belangrijk is om heel even te weten. Ashlyn, als ik bij jou begin. Heb jij het gerecht van Guido geproefd? Nee, ja, een beetje achter de schermen toen. Oké, en wat vond je wat hij gemaakt had? Vond je ervan? Ja, ik vond het wel lekker. Ja? Ja? Ja. En Guido, heb jij van Ashlyn geproefd? Ja. En wat vond jij daarvan? Ook lekker. Ook lekker. Ja. Dus jullie vinden het te gek wat jullie samen gemaakt hebben. Hè? Het is wel mooi dat ze elkaar steunen eigenlijk. Hè? Ja. Doen jullie dat als meesterkoks ook onderling elkaar steunen? Of is dat wat feller tegen elkaar? Nee hoor, ik denk dat koks onderling elkaar ook heel erg steunen en informatie uitwisselen. Zeker weten. Ja, zeker. Voordat ik bekend ga maken wie de zaal als winnaar gekozen heeft. En voordat jullie dat als vakjury gaan doen, wil ik jullie eerst graag vragen van Sascha, waar hebben jullie nou op gelet? Nou, we hebben op verschillende aspecten gelet. Op de bereidingswijze, op de presentatie, gebruik van producten. Maar het allerbelangrijkste op de smaak. Ja. En ja, dat sprong er volgens mij. Een heel bijzonder wel één uit. Ik ga zo ik wil Hein zo vragen om namens jullie bekend te maken. Maar dat doe ik niet voordat ik eerst aangegeven heb wat de mening van de zaal was. En ja, jullie worden natuurlijk heel zenuwachtig. Het mooie is, en dat mogen we wel zeggen, is jullie weten dat jullie beide door zijn naar de volgende ronde. Dus jullie zijn in de strijd om die beste leerling kok te worden. Maar het is ook altijd mooi om te weten van ik had vanavond het mooiste gerecht gemaakt. En ik moet het dan zeggen, dat mag je dan opbouwen. Dan ga je heel even wachten. En dan denk je, wie gaat dat nou worden? Ashlyn, de zaal heeft jou gekozen. Jij had het mooiste gerecht gemaakt. En wat is jouw reactie erop? Ja, ik ben wel heel blij verder, maar ik weet ook niet wat ik verder moet zeggen. Oké. In ieder geval bedankt iedereen. Ja, mooi. Nou, maar het is niet meer als de mening van de zaal. En daar komt natuurlijk de vakjury bij, want dat is natuurlijk heel belangrijk. En Hein, ik ga het nu aan jou vragen. Wat hebben jullie gekozen? Ja, nou wordt het echt spannend natuurlijk. Want wij hoeven het helemaal niet met de zaal eens te zijn. Maar ja, het doet me wel deugd dat in dit geval... Ja, dames en heren, er zijn zo weinig dames in de keuken tegenwoordig. En nou is mijn tafeldame vanavond Margot geweest. Dus ja, dan begint dat weer allemaal te kriebelen. Waarom nou niet meer dames? Dus wij zijn ook unaniem met de zaal. Ashlyn, is het geloof ik, hè? Ashlyn, jij bent de winnares van vanavond. Helaas voor Guido, maar... Ook goed gedaan. Wel lekker gekookt, ja. Absoluut. Het is mooi om te horen dat, Guido, jij ook de complimenten krijgt van deze vakjury. Ja. En jullie gaan allebei opmaken voor die volgende ronde. Ga zo door. Hier staan in ieder geval twee fantastische talenten. Sascha en Hein, heel fijn dat jullie erbij waren vanavond. Ja. En jullie licht hebben laten schijnen over deze twee prachtige talenten. Ik wil nog één keer een mooi applaus vragen voor Guido en Ashlyn. Hey. Jan, besticht er nou ook van u vertuigd dat gezondheid bij zichzelf begint? Ja, dat is... Volgens mij vroeger met de paplepel ingegeven, denk ik. En leeft zich ook echt heel bewust heel gezond? Ja, soms. We hadden vanavond een heel gezond menu, hè? Hebben ze dat gemerkt? Ja, zeker. Met die blauwe bessen nog op het les. Ja, dat klopt, ja. Het is wel niet de tijd voor blauwe bessen, geloof ik, hè? Ik weet niet, maar ik vond het wel lekker. Het was sowieso allemaal weer bijzonder lekker, eerlijk gezegd. Ja. Dus dat is genoten, hè? Heel erg, maar ook van het publiek. Ja, ik heb ook genoten. En ik hoop geen toets dat jij ook genoten hebt. Dit was vanavond Culinair Live. Ik zou zeggen, heel geer, tot de volgende keer. Bye bye. Proost, hè? Ik ga er, Ik ga weer. Super. Proost.
Partners van Culinair Life zijn Brood- en Banketbakkerij Fleuren, Kwekerij Hermans Walter, Gezondheid begint bij jezelf, Lindeboom, Klevers IJssalon, VAC Rooswinkel, Hortus Vivere, Schmid Zeevis, Sunberry, Zon Fruit en Vegetables, Restaurant Aubergine en Mijn Goed Horren.